naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brico op Lyrica Reactions. Ik is Geista Black. Welkom bij Brico op Lyrica als het jouw eerste keer hier is. Welkom en welkom. If you like what I do, like, give that man. If you don't like what I do, give me die in en zie onder. And please feel free to subscribe als een pad naar 8500 toers op je 8200 zien ik, nee. Thank you very much voor jullie wat subscriben. Appreciate it. Highly appreciate it. De schade wie vallen nou hier. Ik waardeer het, ne. Jullie weten Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, nummer 1 online radiostaties in Afrika. Fame. Stuur jullie muziek naar Radio Eerste Rivier toe. Maar zeker jullie, register jullie muziek. Ne, distro jouw muziek. Dit is niet aan je, dit en distro. Doe nou goed, betaal hij mijn jaarlijkse fee. Dat is jouw muziek geprotect, because anders hulle het upload voor jou. Of het weet de distro is het mas easy, man. Nah, jullie rappers. Walla kasam ik weer reagie. Hoe kom jullie niet wel luisteren? As jouw harde week. Zij het studio toe gegaan, zij het geoefen, zij het gebetaald voor die engineer, zij het gebetaald voor whatever. Maar dan worry je niet over je muziek. Yo, en dan krijg je veel gaten hier buitenkant, zo zei het boy Feliciano. Wat net een naam bevat van upload, ne? Maar had hij die van de Mubby's muziek alweer gevat, wat is zijn naam? Ik kan nog niet aan doen, nie. Oostraam voor jullie te educate hier buiten. Dus waar wordt het gaan, Oostraam voor jullie te educate, dat jullie muziek kan protecten. Doe niet nodig. Vandaag react ons op Brainchild Media. Ne? Dit is een groot collaboration. Namen klonk Enix, ne? Enix alipad van Spergsig in die Noordkap. Cathy alipad van die Oostkap. Krowbaas, Weeskap. Mr. MP, Weeskap. En Wani? Ooskap. So, dit is een groot collabo, ne? Daar zien we nou naar WC, Western Cape, Eastern Cape, Northern Cape. Maar dan kom je elkaar om iets voor te brengen, ne? Worry niet. Worry niet. We hadden dit gedropt vandaag gisteren. Dus die zie je curry. Ik wou niet van mensen van mijn zin. Ik kan niet real met die freak company. Als je me niet lekker, ik is duidelijk. En ik ga dingen gaan mijn einde uit. Als je me like, je boekt het duidelijk. Ik ga dingen gaan mijn einde is. Ik waar niet wat je van mij zei, niet luister wat ik had hier. Ik wou, het is jaren bij mij. Ik heb al zoveel tekst gekregen. Ik zie al mannen van die Oostkap wat al wel ons rol al. O Westkap, domgoed. Wat strievelingen wil staan. Ons worry niet. We don't care. We just don't care. We just don't care. Ons kap niet aan de kant, maar yo, ik zeg dat ik heb 14 districts. Ik heb die meeste heid. Facebook post wat ik verdalen. Ons worry niet, ons kap aan. Hier zeg ik nou nog, dit is mijn 6e jaar waarmee ik bezig is. Mijn OG's en hiphop houden niet van mij niet. Hulle houden niet van wat ik doe niet. Hulle maak ik posts. Ik moest al mannen blok. Veilbaar houden niet van mij niet. Ik is nog steeds hier bezig. Ja. Stani. Ik wou niet van mensen van mijn zin. Ik kan niet real met die freak company. Kan niet real met die fake company. Als je me niet lekker, ik is duidelijk. En ik ga dingen gaan mijn einde uit. Ik probeer je bij je patience. Ik wou niet van mensen van mij. Ik hoop dit bij je patience. Because why? Ik ga nog steeds die ding doen. Yes! Ons gaat nog steeds aankijken. Ons hoop zit nog bij je patience. Ze moet geduldig wees, boeta. Want ons gaat nog lang bezig wees. Zo jouw heid en jou even dit te zeggen. Ik probeer je bij je patience. Je weet niet waar je gehoord van mij en ik straat niet. Of mensen van jou praat, kunnen focus op beter dingen. Ik praat vandaag met allemaal wat specifiek met mijn vrienden. Ik wens voor jou die beste met alles wat zij beginnen. Bewegen te verkringen, dat zijn ze voor mij van binnen. Ware vrienden zal je waar je praten. O je praten, whatever. Zal je jaloers zijn. Ware vrienden zal je jaloers zijn. Ware vrienden zal je support.
En ware vrienden gaat vir jou die waarheid sê. Nee, my bro, hy klink nie reggie. My bro, My bro, dis van die pita, ware vrienden gaan hy doen. Maar julle wil mos hy chommies sê wat vir julle alles mos op, wat mos agree met alles wat julle sê. Ne? Nee, dis reg. Nou, fire, kan die sê fire nie. Sofiek met my vriende, ek wens vir jou die beste met alles wat sy beginne. Bewegende verkringe, dit zijn sy vir my van binne. Want ek vergiet nie waar vanaf ek kom nie. Hou nie my hoog iets, sy weet nooit wanneer sy af gaan kom nie. Hou vir jou net nederig, my kind, hou jou die platse. Ons almal kan val, hou vir jou nederig. As jy sê my kind, seker sê ma. Relax Aya. Jy sê ja boe, wat die bele is ie. Relax. Sy woorde van my moeder, al maak hulle jou die swakste. Wys hulle sy is beter of hulle jou net gebruik. Mense wat in jou kring is van hulle is maar net fake. Daarom moet sy besluit, so sit dit boe op 'n einde. Wat weet sy wat sy beste maak, hoe sirkel liewes kleine. Jy moet hulle kyk wie julle mense is. Dis wat was MP hier so sê. Maar net fake, daarom moet sy besluit, so sit dit boe op 'n einde. Wat weet sy wat sy beste maak, hoe sirkel liewes kleine. Ek is te real, ken nie nou wat fake is. Oh Wani, Liefde vir die fans, maar hou vanger vir die haters. Ek weet ook om hulle hart van hulle, wat is die greatness. Wanneer jy hom lekker nou, van wanneer is mos famous. Ek's a beast in die east, stem aan die streets. Ek is hier rotty, max gefocus op my cheese. ek is hier rotty. Focus. Beast in the east, stem on the streets. Ek is hier rotty, max gefocus op my cheese. Ek gefocus op my guap. Waarin nie waar hulle sê nie, hulle gee my kakpra. So ek hoop it by your patience. Jy kan nie deny dat dit my tyd is. Jy kan maar sien wie die dogs wat aan my sy is. Jy in elke lyn is 'n caption vir jou status. Ja. Caption vir jou status. Lyn is 'n caption vir jou status. Ja. Ik wou niet wat mensen van me zeggen. Ik kan niet real met die fake company. En als je me niet lijkt, ik is duidelijk. En je gedachten gaan mijn einde uit. Ik probeer het bij je patience. Ik wou niet wat mensen van mij praten. Ik probeer het bij je patience. Je weet niet waar je gehoord van mij en is straat. Probeer het bij je patience. Dat plaat nog wel wat te zeggen van mij. En in elke haters, maar niet er nog een fan van mij. Draai om mij af te breken om niet te lijnen. Ik denk oké, ik is zij waar ik nou eens kijk. Net even wat beter days. Hulle kan maar praten, maar moet niet opgaan nie. Ik heb net aan, moet niet maken alsof zij stop zien nie. Ek sê baas dat krou autotune gebruik soos die. Ek sê liever baas. Maar praat, maar moet niet opgaan nie. Ik heb net aan, moet niet maken alsof zij stop zien nie. Ik ging niet een fok om me, hoe kan ik het top vissen? Mr. Baas, ik zei 100 jou het op zal gaan. Mr. Baas, hy hoor wat jy 'n job sal gee. Ek het dit vroeër in die jaar iets gereact van Krouen. Ek dink jy weer na daai weet ek iets gehoor van die man behalwe nou weer hier. En ek weet daar's 'n klomp in die Volt. Ja, by 'n paar verskillende plekke van Kroubaas, né? Kan ik het op vissen? Mr. Baas, ik zei 100 jou het op zal gaan. Hoe kom ik waar je op in is? Als ze me niet kennen, je tikken moest even in. Ik heb die weken gezet, want niks is er niet in. Alle weet wat ik weet. Hulle kan maar praten, ik is na, ik geen niet om me. Bergsig in die skacht, sy. Niemand zal verstaan die dingen waarvan ik kom me. Hard gefight om te verzekeren, ik is oké. Zoals op jou als je besluit, je wil mij uit. Wanneer ik systeem, je kan het horen in huis, wanneer ben ik grip. Wanneer lood het mij geblissen met de boek en de pin. Hulle lijkt me niet te matchen, hulle is jealous infect. Hulle zien hoe dat ik mensen met die gift wat ik get. Vanuit naar Makko, ik moest komt tot in die kaap voor een kans. Wanneer zei me in, ik zeg die stem van die straat. Doe impi mij getegen, het me sterk, dus ik na. Met kat die op je hoek link, als ik wou met die niet wat baas. mensen van me zeggen. Vang jy laaste stukkie vang ons net. Ons vang. Wat jy af allemaal hulle blomme gee. Kan niet real met die fake company. En als je me niet lijkt, ik is duidelijk. En je gedachten gaan mijn einde uit. Ik probeer het bij je patience. Ik wou niet wat mensen van mij praten. Ik probeer het bij je patience. Je weet niet waar je gehoord van mij en is straat. Ik wou niet wat mensen van mij zeggen. Ik kan niet real met die fake company. En als je me niet lijkt, ik is duidelijk. En je gedachten gaan mijn einde uit. Ik probeer het bij je patience. Ik wou niet wat mensen van mij praten. Ik probeer het bij je patience. Je weet niet waar je gehoord van mij en is straat.
Daar was een reaction op Brainchild Media's, die noemt hem als een ensemble, ne? Ensemble line-up. Ne? Waarin niet. Featuring Cathy. Cathy is die topdok in die skag. Dat komt bij YouTube ook, bro. Gaan kijk, man. Ach. Tracks op muziekvideo's oor die miljoen. Ach! Cathy. Ne? Topdok, bro. Nou is die enigste song, maar kijk, enigste naam is die grootste hier, maar oké. En zijn naam is heel boe, daarom is die anders is allemaal Anyway. Naam klonk enigst topdog af van in de Noordkaap, zoals ik gezegd heb. Cathy, topdog van die Oostkaap. En waar niet, ne? Ons weet die man het namen. Samen met Krauwbaas, topdog hier en Mr. MP, topdog hier van die Weeskaap. Allemaal die Brainchild Media samengebracht om iets inspirational te zeggen. Ons worry niet wat ze van mij praten. Ons worry niet wat ze zeggen niet. Ons gaat dit aankap. It's as simple as that. Ons gaan niet aankap en ons hoop. Ze heeft patience bij koos. Ons wil hee, ze moet zien wat gebeurt hier met ons. Ze gaan toch lang wachten, bro. Voor hij downfall. Zie je, man. Je gaat lang wachten voor Brick op de Rieke downfall. Keizer Blake down. Je gaat lang wachten. Facebook posts. In YouTube video's die goed raken je man, bro. Het baat. Ons kap net aan. Je gaat nog zo 4 jaar nog reactions doen. Je gaat tenminste nog 4 jaar reactions doen. Tenminste als je hier met dit geen genade gaan geven. Je gaat nog tenminste 4 jaar dat je 10 jaar kan volmaken van de reactions. Maar ik ga niet stoppen. Zie nie man. Sarah J. Hoekens. Daar is het voor dit. Brick op de Rieke Keizer Blik. Waar je niet. Brainchild Media. Stay black.